De kracht van de heren had dus er wel doorheen helpen. Want dat is wel een heel belangrijk ding. En dat wil ik er echt bij onheilig. Dat we daar echt, dat we zeggen, ja, dat we zouden het ervaren en zo gaan we echt weer verder. Een soort reacties, stiepen en leefde. Dat is wat de familie van de Wal de orende dagen field had. Een weekelin gie haar een levenswerk in vlammen op. Alle stiepen doch de familie goed. En daarmee pakken ze alles met volle kracht weer op. We staan ook voor de puinhopen, maar ik bedoel, maar ze ben al weer aan het oproemen. En zat het nou leek het al hier, dan willen we manje gaan we weer riepen. Er moet naar een tent komen, daar ben ik er ook mee bezig. En verder zijn heel veel dingen al gebeurd. Er gaat heel veel trouwens heen. En, maar de reacties die er al geweest zijn, ja, ben we blij dat we weer echt weer verder kennen. Dat we aan onze klanten die dus zo'n stiepje hierin, dat we die echt weer vooruit kennen. Ja. De bron had een soort impact op de omjouwing. Dat geldt ook voor de jongens van der Wal houdt. Zij ha een zwiere wieken achter de reg. Mijn dochter hier met een van de jongens praten en die zei van ja, maar ik krijg van hij en hem zoveel energie. Zodra je hem die weer zorgen, dan is het goed. Want we gaan wel echt contact houden, ook via de telefoon met de jongens van hoe gaat het ermee. En nou ja, juist de mannen hebben ze voor het eerst pensioen, hè? Ja. En we gaan al kwam er binnen, zo hebben we begonnen op het Amerikaans, wil graag iedereen de handen beet houden. En we zijn jongens, we beginnen er weer voor. En joh, het is de tweede dag dat we al rond oproemen binnen. En nou, ja. Als het zo is, het verhoort al hier. En Elke dag, ja. Elke dag wordt het een steekje weer mooier. Ja. En daarom hebben we een mooie doek van de paardendagen. Die Ja, staan achter ons, daar kunnen we wat vrijwilligers, voorzien. ja. Alle Ja. vrijwilligers daar, hoe mooi. Juist er winnen er met 30 man. Ze komen spontaan heen. Wat maar we doen, wat maar we doen. Nou, dat is gewoon overweldigend. Ja. Of we dat wij weer ombetaling maken. Nee, dat is net een betaling. dat Daarom, is- ja, dan heb ik mijn zang gelegenheid. Ik zei ze hartstikke bedankt Ja. voor alles. Echt weer. Dat is gewoon onvoorstelbaar. Ja. De verzekering is op dit stuit dwaande met het afhandelen van de bron. Ook het onderzoek naar de resten van de zinnepanion is in volle gang. Frans Seinstra is een van de boeren die een soort stikjes op zijn longen had. Hij stiepte de familie bij het onderzoek en had contact met orenboeren. De ene zegt dit en de andere zegt dat. Maar wie had contact met Seinstra en ik de oren nou wel, die hebben we contact met Seinstra. Dus ik bedoel, maar dan kunnen we proberen dat op een goede manier op te lossen. Ja. Maar het kan net zo zijn dat alles u in de schoonscode wordt terug, dat alles groen moet. Alles met op zonnepaneel, collectief wordt er zonnepaneel in plaats. Alles met in de groene orde. Dus dat wordt al je stiepen, door subsidies en alles. Dat je daar dan, als er wat gebeurt, dat je daar dan voor aardbrand wordt. Want dan denk ik wel dat er een heel proces ben van, dan ga je een tijdbom op je locatie te lezen. Ja. Dus ik geloof net dat er ooit, ja, dat maar op een woord meer te oplossen worden. En daar ben ik wel ook gewoon mee bezig om dat mijn mandaat te doen.